Yes, goedenavond dames en heren, welkom bij Cultuur TV. Mijn naam is MC Mandem en vandaag ga ik jullie meenemen bij de street party bij Zwarte Pijl. Ik ga jullie alvast zeggen, het gaat super gezellig worden. We gaan kijken of we misschien een paar mensen kunnen interviewen voor een paar leuke vragen en voor de setting van vandaag. Kijken of mensen Suriname weer op de kaart willen zetten en het terug willen brengen. Ik ga jullie alvast zeggen, mijn naam is MC Mandem en we gaan het laten lukken. Welkom bij Cultuur TV. En die dingen daar! Yes, goedenavond dames en heren, welkom bij Cultuur TV. We zijn vandaag bij de street party en we zijn hier zo met MC Mookie, de enige echte MC Mookie. Hoe gaat het met MC Mookie? Bijna goed. Maar wat is bijna goed? Ik heb nog geen miljoen. Ik hoor je volledig, ik ook nog niet. We zoeken allemaal een miljoen, maar we gaan het laten lukken. Ik heb een paar vragen voor MC Mookie, we gaan kijken wat zijn antwoord is. Kom met die micro. Kom niet met moeilijke vragen, alsjeblieft. Ik heb geen moeilijke vragen, ik heb hele simpele vragen voor je. Ja? We gaan even de vragen erbij halen. Oké. We gaan de eerste vraag stellen. Waar kom je vandaan uit Suriname? Flora A. En ben je daar geboren en getogen? Ik ben in Holland geboren en toen ik 3 jaar was ben ik naar daar gegaan. En met 11 jaar ben ik weer teruggekomen naar Nederland. Oké, netjes. Dus zoals jullie weten, hij is hier zo al een hele lange tijd. Dus we gaan door naar vraag 2. Kijken of hij daar ook een hele leuke antwoord op heeft. Wat is de officiële taal van Suriname? Sranatongo. Ik weet niet of ik dit goed kan keuren. Ja, hey. Voor mijn gevoel is de officiële Surinaamse taal is Nederlands, man. Nee, ik kon het ook grof zeggen. Ningeretongo. Maar ik zeg het netjes, Sranatongo. Oké, is goed. Nospang, je snapt toch, Sranatongo is de motherfucking hoofdtaal, dan weten jullie dat. We gaan door naar vraag 3. Kijken of hij daar ook een hele leuke antwoord op heeft. Ai, wat wordt er bedoeld met one people? Eén persoon. Met andere woorden, one people is één persoon. Leef je leven wat je moet leven. Kijk niet naar anderen en geniet van je leven voordat God je naar huis roept. Ik vind dit een mooiere antwoord dan eigenlijk wat hier op mijn telefoon staat. Dus dan weten jullie dat. Ik vind deze antwoord helemaal tranga. Wat was jouw antwoord dan op jouw telefoon? Op mijn telefoon staat eenheid. Oké, ja, maar ik zie als one people zie ik van één persoon, met andere woorden. Leef je leven, geniet van je leven en kijk niet naar anderen. Ja, dat vind ik een betere antwoord eigenlijk. Ik vind dat een mooiere antwoord dan alleen eenheid. Dan gaan we kijken, dan gaan we door naar vraag 4. Wat is iets wat vroeger thuis werd gezegd? Monakai mo voor even net tak netjes. Oh, hebben jullie ondertiteling? Monakai mo voor even net tak netjes. We gaan die ondertiteling erbij zetten. Ja, sorry, ik kom niet op niks anders. No, meloba antwoord. Oké, wat maakt jou een echte Surinamer? Mijn gedrag, mijn qua praten en mijn levensstijl. Oké. En wat kunnen we zien achter jouw levensstijl als een Surinamer? Ik praat 80% Surinaams, 20% Nederlands. En is dat in je dagelijkse leven of als je aan het werk bent? Dagelijkse leven. Zelfs met mijn kinderen praat ik Surinaams. Oké, mooi Tori. Want kinderen van deze tijd moeten sowieso hun eigen taal beter gaan beseffen. Dat vind ik ook. Want mijn Surinaams is niet on point. Het is me niet echt geleerd. Dus ik vind het mooi wat hij zegt. Vind ik een hele mooie Tori. Voordat je verder gaat, weet je waarom ik dat zeg? Als je naar de Marokkanen en de Turken en de Arabieren kijkt, en je zit in een metro of bus bijvoorbeeld, hoor je zagalafalza, en dat kind is pas 1 jaar. En wij zijn Surinamers, of je bent een Antilliaan of een Capverdiaan of een Afrikaan. Waarom kunnen wij dat niet? Ja, daar ben ik het helemaal met je eens, man. Dus vandaar dat ik ook 80% Surinaams met mijn kinderen praat en 20% Nederlands. Ja, vind ik een hele mooie antwoord. Nederlands leren, daarom betalen we school. Ga daar Nederlands leren. Snap je wat ik bedoel, mensen? Inderdaad. Dan gaan we door naar vraag 6. Wow. Hey, wat eet je als je echt Surinaams wilt eten?
Heri met Nappy en Bachau. Anispoto. Ik heb dat lang niet gegeten, man. Ik zeg jullie heel eerlijk, ik heb dat heel lang niet gegeten. Maar dat is wel een van de dingen die ik wel ook het lekkerst vind. Ik ga jullie alvast zeggen. En waarom ik zeg Nappy, als die Heri geen Nappy heeft. Nappy is zeg maar zoete aardappel, bij wijze van. Als dat er niet is, hoef ik die Heri echt niet. Als er geen zoete aardappel is, hoeft MC Mookie geen hereri. Dan weten jullie dat alvast. We gaan door naar de allerlaatste vraag van vandaag met MC Mookie. En de allerlaatste vraag is... Is er speciaal een band vandaag waar jij voor bent gekomen? Ja, Dimension. Ik heb dat vaker gehoord, man. Dat heel veel mensen voor Dimension zijn gekomen vandaag. En wat is de reden dat jij speciaal alleen voor Dimension bent gekomen? Bij de oprichting van Dimension was ik ook een lid van de band. Ik was eerst een Pokémon. Waardoor ik op vakantie ging en toen terugkwam werd ik entertainer, MC. Maar ik heb nog steeds een Dimension in mij. Oké. Zeg maar, nu zou de optreden, kan ik minimaal 2 liedjes met hun meespelen. Oké, dat zegt al genoeg. Ik denk dat heel veel mensen vandaag voor Dimension zijn gekomen. Mijn naam was Mandem, welkom bij Cultura TV en dit was MC Mookie. Isabi toch? Heb je nog wat te zeggen tegen de mensen thuis? Ja, als jongere, luister naar je ouders. Als je naar je ouders luistert, komt alles goed. Doe je gekke dingen, krijg je ook een gekke straf. En voor mij dat. Luister naar je ouders, dat is het beste. Wanneer je oud bent, zal je zelf zeggen, ik hou van mijn mama, ik hou van mijn papa. Maar dan is het al te laat. Neem het dan nu aan en geniet van je leven. MC. Yes, dank jullie wel. En wie oud? Die volgers aan, dan zijn we even lang. Yes mensen, welkom bij Cultura TV. We zijn hier met de enige echte Mickey. Hoe gaat het met Mickey? Nou, heel goed. Ik ben hier, dus het feest kan beginnen. Zoals jullie weten, zij zeggen het feest kan beginnen. En je weet het, dit is de enige echte Mickey, hè. Ik zou alvast zeggen, hou haar in de gaten. Want er gaan heel veel leuke dingen aankomen. Solo, met MC Mandem. Oké, luister, Mickey. Waar uit Suriname kom jij vandaan? Mijn familie komt uit Paramaribo, Kwattaweg. Oké, en ben jij geboren in Nederland? Burnetstraat, dat is mijn familie. En ben je ook in Suriname geboren of dat Ik niet? ben in Nederland geboren. Ze is in Nederland geboren. Oké, dan weten we dat. Oké, en wat is de officiële taal van Suriname? Dit is een soort quizvraag. Ik ben benieuwd wat jouw antwoord is. Sradang Tongo. Heel veel mensen zeggen dat. Maar de officiële taal van Suriname is Nederlands. Oh. Het is gewoon Sradang Tongo, ik wil niks horen. Ja, zoals je hoort, ze wil niks horen. Oké, we gaan door naar vraag 3. Wat wordt er bedoeld met One People? De film? Nee. Dat we allemaal united zijn als één geloof in Suriname? Ja, oké. Ik keur hem soort van wel goed. Uiteindelijk keur ik hem wel goed. Ik keur hem goed. Wat op mijn lijst staat is eenheid. Nou, dat is gewoon een beetje wat ik heb gezegd, joh. Het is toch eigenlijk een beetje hetzelfde eigenlijk, ja toch? Snap je? Oké. Wat is er iets wat altijd werd gezegd bij jou thuis? Qua Surinaams zijnde. Je man is je diploma. Wat zeg je nou? Herhaling alsjeblieft. Je man is je diploma. Je man. Of je diploma is je man. Hey, luister naar de zonnesteek. Ik krijg een zonnesteek. Ik kan niet meer goed beantwoorden en zo. Geen stress. Oké, I got you. Wat maakt jou een echte Surinamer? Ik hou van lekker eten. Is dat het enige? En ik hou van leuke feestjes. Wij staan echt bekend om onze feestjes en lekker eten. Dus qua dat... Maar maakt dat jou een echte Surinamer? Ja. Oké, dat is haar antwoord. Eten, Surinaams eten, maakt haar een echte Surinamer. Hier mag ik even, vooral feestjes, hè. Het feesten. Het feesten. Maar dit soort feesten of echt meer het feesten van familie dichtbij met bandjes en dat soort dingen? Of echt van alles? Oké. Ik kan het waarderen. We gaan door naar de ene laatste vraag. Wat eet jij als een echte Surinamer? Het liefst? Ik hou van antroa. Antroa. En waarom hou jij van antroa, specifiek antroa? Omdat het geeft me jeugd, sentimentele dingen. Omdat ik
Mijn oma maakte dat altijd voor me. Als ik in Suriname kwam, was het eerste wat ze voor mij maakte, omdat ze wist dat ik ervan hield. Oké, dus geen bami, geen nasi, dat soort dingen. Nee, antroa. Antroa. Ja, ik zeg je eerlijk, mijn is sowieso zo propos. Je weet toch, maar... Een beetje zijn we in de buurt, want het is ook best wel bitter. Ja. Het is niet eigenlijk iets wat je snel gaat zeggen eigenlijk. Nee, klopt. Dus vandaar. Oké. En dan gaan we door naar de laatste vraag. Voor welk... snel Voor, alweer, zo ja, snel. 7 vragen, Mickey. Maar je mag altijd in de camera komen als je dat wilt, hè? Je weet toch, het is Mickey Lee. Oké, en voor welke band ben jij speciaal gekomen vandaag? Mogen het 2 bandjes zijn? Nee, Mickey, kies gewoon 1. La Rouge. Ben je van La Rouge gekomen? Echt? En Opmaat, die nu gaat spelen, dus we moeten echt even het... It's a rap. Ze heeft toch 2 gekozen, no spang. Geen stress. We out. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Yes, goedenavond dames en heren. We zijn hier bij Cultuur TV. En we zijn hier met de meneer. Hij verkoopt hele lekkere dingen zoals Ixikoekoe. En wat voor dingen heeft u nog meer? Nou ja, we hebben boyo-flensjes. Dus dat is op boyo-pannenkoeken, zeg maar. We hebben gewoon boyo. En we hebben fiadu. En nou ja, cake natuurlijk. Ananascake. En gekleurde cake. Maar ons paradepaardje is het slushpuppy. Cola slushpuppy. Marcousa slushpuppy. En gemberbier slushpuppy. Maar zit er ook alcohol in de slushpuppy? Nee, er zit geen alcohol. Er zit geen alcohol in. Ik moet je even laten proeven. Ja, ik wil het ook wel echt proeven. Ik ben wel een Marcousa fan, dus geef mij maar de Marcousa alsjeblieft. Mensen, ik ben benieuwd. Ik ga het proeven, hè. Ik zeg jullie eerlijk, het proeft hetzelfde als je gewoon een Marcousa sap drinkt. Deze ga je proeven tot de laatste slok. Ik zeg jullie eerlijk mensen, het is meer dan lekker. Dit neem ik mee. En jullie moeten hier zijn om dit te kunnen proeven. En dat is degene die verantwoordelijk voor alles. Hij maakt alles. Oké, dan gaan we even naar die meneer toe. Dit is de meneer die de lekkere slush maakt. En nu ben ik benieuwd, gaat hij misschien vertellen hoe hij het maakt? Zo, hoe je het maakt. Zo met gewoon een Marcousa fruit gewoon. En is het dan ook zeg maar dat u het heel lang laat inkoelen of maak je dit gewoon ter plekke? Dus wat is het? Maak je dit van tevoren of doe je het gewoon hier ter plekke gelijk maken? Van tevoren thuis. En dan breng ik hem naar hier. Oké. Ik kan je alvast zeggen, het is heel lekker. Ik ga er sowieso van genieten. Dus mensen, voor je lekkere slush moet je hier zijn, bij deze meneer. Wat is uw naam? Isaac. En waar kunnen ze deze lekkere slush vinden? Belmer, in de Belmer. In de Belmer, maar we zijn wel in Rotterdam. Maar je kan het vinden in de Belmer. Sowieso. Dankjewel. Dan gaan we door naar deze meneer. Want ik heb toch een paar vragen voor deze meneer. Bent u ready voor de vragen? Ja? I was born ready. Oké. Waar uit Suriname komt u vandaan? Mijn familie komt uit para 4 kinderen. Oké, en ben je geboren en getogen in Suriname of in Nederland?
Eerlijkheidshalve ben ik geboren in Rotterdam. Maar ik voel me Surinamer. Dat is belangrijk, dat is belangrijk, dat is belangrijk. En wat is de officiële taal van Suriname? Sranatongo. Iedereen zegt dat. Maar is dat echt de officiële taal? Nou, ik weet het niet. Wij hebben zeg maar een mix van verschillende talen. Hebben we tot één taal gebracht. Dus vandaar de naam Sranatongo. Maar... Oké. Ik keur het gewoon goed, want we zijn hier op een Surinaams feestje. Dus de officiële taal van Suriname is Sranatongo. En dan heb ik nog een vraag voor u. Ja? Wat wordt er bedoeld met one people? Eén volk. Hebben jullie dat gehoord, dames en heren? Eén volk. Eén volk betekent one people. Wat wordt er vroeger tegen u gezegd als je thuis was? Door mijn moeder. Door je moeder. Of door je vader, één van de twee. Als ik thuis kwam... Nee, laat me het zo zeggen. Wat werd het meest gezegd tegen jou thuis? Nou, laat me het zo zeggen, als je niet luisterde. Als ik niet luisterde, nou werd veel gezegd. Maar het meeste wat mijn moeder gebruikte, als ik iets vroeg en ik zei, mama, waarom mag ik het niet? Dan zei mijn moeder altijd, Mino Wani. Of ze zei, dat zang. Dus die woorden heb ik onthouden. Oké. Dat is goed om te horen. Dat is goed om te horen. En dan ben ik benieuwd, wat maak jij echt qua eten thuis als een Surinamer? Ik persoonlijk ben echt een fan van Gronjang, dus ik hou van hereri. Ik ben dol op hereri gewoon. Je bent de tweede vandaag die dat zegt. Echt waar? Ja, ik hou echt van hereri. Daar kan je me voor wakker maken. Iedere vrijdag eet ik hereri, standaard. Oké, voor mij is het heel lang geleden dat ik hereri heb gegeten. Ik maak er nu gewoon een gebruik van, omdat dat echt mijn favoriet is. Ik heb natuurlijk veel favoriete Surinaamse gerechten, maar hereri, dat is echt... Dat is gewoon echt jouw ding. Oké. Dan heb ik nog 2 vragen voor je. Is er vandaag een band waar jij specifiek voor bent gekomen vandaag? Nou ja, ik heb heel veel goede bandjes gezien. Hè. Ik ben ook een fan van Trangarugi. Die is ook geweest. Maar ja, La Rouge komt zometeen. En ik als Rotterdamse Amsterdammer heb sowieso een zwak voor La Rouge. Maar ga je ook veel naar feestjes van La Rouge? Of is het echt gewoon van, als je hier met je stand staat, dat als La Rouge komt, dat je denkt van, ai, ja man. Nou ja, het is niet dat ik specifiek naar feestjes ga. Maar meestal ga ik wel naar feesten waar mensen jarig zijn en waar ze spelen. Ja. Ik was voorheen altijd een fan van La Cas. Maar ja, Earl is overleden en... Ja. Rest in peace Euro, je weet zelf, je snapt het toch? Dus ja, lobbyblad voor Earl in Heaven. Dus dat was echt mijn... Hij heeft mij ook een keer in de band mee laten zingen. Dat heb ik ook op video staan. Oké. Dus ja, dat is wel... Maar voor La Rouge heb ik ook een zwak, omdat ik die jongens ook goed ken. Dat is fijn om te horen. Zoals jullie zien, deze meneer, hij houdt echt van La Rouge. En jullie hebben zelf gehoord waarom hij van La Rouge houdt. Je snapt het toch? Ik zou jullie zeggen, volg deze meneer. En voor al zijn lekkere koekjes en al die mikmak. En sowieso de slush puppy, niet vergeten. Maar mogen jullie een cadeautje doen, dan willen jullie graag deze. Dit is onze specialiteit. Ja. Ja. Je kan er overheen gooien of erin dopen. Deze krijg je mee. Ga je er lekker van proeven. Ja. En dan horen we zo meteen het resultaat. Hartstikke bedankt. Ja. Hartstikke bedankt. Wordt gewaardeerd. Dankjewel hè.
Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation then.